Kikker TV kreeg een uitnodiging van Waterdune om de participatieavond over speelnatuur bij te wonen. Wij zijn even de kijker gaan nemen. Ik sta hier met Leonard van den Berg van de provincie Zeeland. Meneer is beleidsmedewerker van Speelnatuur, Waterdune. We gaan hem even een paar vragen stellen over deze inspreekavond. Goeiedag. Waarom wordt deze avond georganiseerd? Nou, de provincie is op dit moment druk bezig met het nieuwe gebied Waterdune. De provincie heeft het plan om in dat gebied eigenlijk 2 terreinen in te richten voor speelnatuur. En wij weten ook uit ervaring dat je kunt speelnatuur aanleggen en op een moment tegen mensen zeggen: u kunt het nu gaan gebruiken. Maar dan is het de vraag of mensen zich herkennen, of ze het een leuk gebied vinden. En wij hebben van begin af aan gezegd: als we dat aan gaan leggen, dan willen we de toekomstige gebruikers van jong tot oud er eigenlijk bij betrekken. En we willen hen vragen: wat moet er in dit gebied komen en wil je met ons nadenken? Oké, de opkomst is gewoon 35 mensen. Bent u tevreden daarover? Zeer tevreden. Ja, ik moet zeggen, voor een doordeweekse avond, waarin je eigenlijk ook nog mensen van 5 tot 7 gebruikelijke etenstijd vraagt om mee te denken. En er komen 35 mensen, dan mag je eigenlijk heel tevreden zijn. Dus er is een grote betrokkenheid in de omgeving? Ja, absoluut, absoluut. En het is ook erg leuk om te zien hoe de mensen niet alleen maar langskomen voor een kopje koffie en te zien van wat gebeurt hier allemaal, maar ook echt enthousiast meedenken. En ik denk welke leeftijdsgroep je ook benadert, of het nou kinderen zijn van 7, 8 jaar die er vanavond ook waren, of je kijkt naar oudere mensen, ze weten allemaal nog wel wat het is om lekker in die natuur te struinen, om in die natuur te zitten, daarvan te genieten, te spelen. En ook al ben je ouder, dan kun je je vaak nog wel herinneren hoe het vroeger was dat je aan het spelen was. En dat zie je, hè? Want mensen denken mee. Oh, het zou mooi zijn als dat hier zou kunnen komen, of als dat daar zou kunnen komen. Dan kun je de kinderen in de gaten houden, dan kunnen ze dit, dan kunnen ze dat. Dus die ideeën die borrelden constant op en dat is erg leuk om te zien. We staan hier met de afvaardiging van Jouw Zeeland. Jullie tonen grote interesse door hier te komen. Wat vinden jullie van deze inspraakavond? Nou, wij vinden het een heel goed initiatief. Wij zijn natuurlijk voor de participatie van jongeren in het beleid. Dus hier ook bij Waterdune worden wij betrokken bij het beleid wat gemaakt wordt. We hebben onze mening, wat wij als jongeren belangrijk vinden, hebben we hier laten horen. En we hopen natuurlijk dat bij de uiteindelijke realisatie van het project Waterdune, dat wij de dingen die wij verzonnen hebben, dat wij die daar in realiteit terugzien. Oké. En is er een idee, een voorstel wat er echt uitspringt, wat jullie hebben ingeleverd? Ja, we hebben wel veel verschillende dingen gezien eigenlijk die we dachten van hé, dat kan wel anders. We hebben gekeken of we misschien wat meer chill plekken konden komen, dat je rustig kon zitten en wat praktische dingen, maar of dat kan gerealiseerd kan worden, dat weten we nog niet. Ik sta hier met Whitney en met Amy. 2 kindjes die zijn gekomen. Whitney, wat is jouw leeftijd? 7 jaar. En Amy, wat is jouw leeftijd? Ik ben 10. 10. Vertel eens even, wat willen jullie in de speeltuin zien? Dit. En dan nog Amy. We zouden graag ook voor de beestjes een hotel willen. Dat is ook vlinders bijvoorbeeld, die hoeven dan niet per se op een takje te gaan zitten. Dan kunnen ze gewoon in een hotel. En heb je nog meer bedacht? Want jullie hebben heel veel ideeën. Dit, dat bruggetje met dat water. En dit. En dit en dit en nu jij. We zouden ook graag, om door te klimmen, om te verstoppen, zouden we graag om door te klimmen en te verstoppen,
leuk om te spelen. En voor de kleintjes zouden we ook graag een sloot willen. Want dat is heel leuk, want dan is eigenlijk avontuurlijk dat je voor het eerst een kikker tegenkomt. En als je moet kiezen voor één, echt je absolute favoriet, welke is dat? De tentenkamp. Ja, en deze dan nog bij. Bent u tevreden over de opkomst en de input van deze avond? Bijzonder tevreden. We hebben dat ook vanuit ons team wel professioneel begeleid en voorbereid. Maar de respons is bijzonder leuk en heel interessant. Heel pak ideeën. Dus het is niet louter op vlak van ontwerp, maar ook op vlak van beheer. Dat er al aangegeven wordt van, we willen een charter ook voorstellen. En daar is een stuk partnerschap. Vanuit de ontwerper, vanuit de opdrachtgever, maar ook vanuit de toekomstige gebruiker. En dat waren de mensen die hier vanavond waren. En die toekomstige gebruiker kan bijvoorbeeld zeggen van, goh, er is een boomgaard in het gebied nu, toevallig ligt dat daar, overgenomen van een landbouwer, die boomgaard blijft bestaan. En wel, misschien gaan we met enkele bewoners of met enkele jongeren ons inzetten om elk jaar sap daarvan te persen. Of een ander die zegt van, één keer per jaar wil ik wel een insectenhotel bouwen met de klas van Breskens of et cetera. Dus dat is ik zou zeggen dat is dan een traject dat langer loopt dan gewoon een avond rond tafel mee ontwerpen. Na het zien van alle ideeën en alle adviezen hebben wij alle vertrouwen in dat het een heel mooi project gaat worden. We kijken er naar uit en we zullen het volgen. Tot de volgende keer.